Vandaag in een nieuwe aflevering van het Sunneke zijn we in Schin op Geul, waar we iemand gaan verrassen die heel veel doet voor de jeugd van dit dorp. We hoeven je al niet aan te bellen. De deur wordt automatisch open gedaan. Petra. Ja, wat leuk. Voor Sim van het programma van TV Valkenberg in het Sunneke. Ken je dat? Ja. Wel eens gezien? Ja, een enkele keer eens gezien ja, op de televisie. Ja. Ja, dan weet ze waarschijnlijk dat ze altijd lui weer verrast. Die gaat goed doen voor een ander. Ja. We hebben een mailtje gekregen over dich. En dus ging echt letterlijk in Petra Schoutweert. Dus ja, dat vonden we wel de moeite om deze kant op te komen. Ja, dus ik ga sowieso even zijn bloemen alvast geven. En ja, het klopt, het sticht heel veel dijs voor de jeugd van Schin op Geul. Ja, daar heb ik in de ganse tijd eigenlijk aan met gewerkt. En eigenlijk omdat mijn oudste dochter 8 jaar is en de jongste 15 jaar. Ben ik toch het minder in gaan doen, omdat de jeugd van de kleinere eigenlijk gaat minder binding met hebben. Maar ik heb wel jaren me eigenlijk ingezet immer. Ja. Met de ganse groep nog namens Schin op Geul voor de kinderen eigenlijk een beetje toch bijeen te houden. Nou, dat is wel eens eigenlijk toegegaan. Hè. En wat allemaal? Wat hebben ze allemaal gedaan? Nou, we hebben eigenlijk het met Koningsdag dingen georganiseerd of met knutselactiviteiten gedaan, zomerkamp. Ja, op afstand daar ben ik niet mee gegaan, maar toch wel dingen met bedacht van dat is leuk of dat is leuk. Wat hebben we nog gedaan? Met de paasje dingen gemaakt, paasversieringen gemaakt met de kinderen. Eigenlijk heel veel dingen gerelateerd aan gebeurtenissen in het dorp. Ja. Hoeveel eigenlijk de kinderen bij kosten betrekken dan dingen gedaan. Ja, ik heb begrepen inderdaad dat ze een stukje ging overdragen. Ja. Maar er sting ook bij, door een vrouw al deed het eigenlijk nog, dus zou ze het gewoon overdragen, maar toch verzint zich iedere keer weer gaan niets. Klopt dat? Ik heb tegen diegene wat nu ik eigenlijk door met weerzin gegaan, eigenlijk gezegd van God, mocht er het zijn, ik wil toch wel met blijven denken op de achtergrond een beetje. Niet maar zo van, ik ben iedere week erbij of iedere maand, maar ik wil best wel dingen bedenken van God, zou voor dit eens kunnen doen of dit eens kunnen doen. Maar niet echt meer zo specifiek erop gericht van ik moet het ook, kinderen van 18 en 15 jaar, die zijn in een andere categorie dat ze met dingen bezig zijn. Tuurlijk. Ik heb ook gewerkt dat zich nu met de Oekraïnse lui toch betrokken is. Klopt dat? Ja, eigenlijk ook een beetje op afstand, maar toch dat ik dingen met denk. Dus heel veel berichtjes op Facebook als er een oproep komt van jongens, nu mag het simpel een schoen zoeken of kleier zoeken. Dan plaats ik een berichtje op Facebook en dan komen er reacties op. Of er kunnen spullen opgehaald worden en die breng ik dan weer naar diegene. Maar toch het meer te zeggen hebben en die brengen dat was op de plaats van bestemming hoe het wordt terechtkomen met de lui uit de Oekraïne. En dat eigenlijk met dat groepje wat toen ook met de watersnood eigenlijk dingen hebben opgestart en alles geregeld een beetje hebben voor ons nu bijgepakt voor de lui van de Oekraïne. Oké, dus met de watersnood was zich ook erbij betrokken? Dat hebben we inderdaad ook met een groepje in het gemeenschapshuis gezet en een winkeltje, noem het maar even, in ieder geval een afhaalpunt waar de lui spullen kosten komen ophalen toen nog tijd. Ja. Nou, dit is allemaal heel mooi natuurlijk. Ja, en dat is een reden om dich in het Sunneke deze keer te zetten. Ja, ik vind het wel heel leuk. Ik ben normaal niet zo van op de televisie komen, maar een boeketje bloemen is allemaal wel leuk. Ja, en daarom ook de verrassing, hè? Want al is de machine nee gezegd, dus ja. Ja, toch onverwachts allemaal. Als je voor de deur stinkt, dan stinkt wel eens wat ik nu stiekem denk van, die had dat op touw gezet misschien. Ja, dat is een afspraak, hè? Klopt, hè? Ja, eigenlijk een afspraak, ja. De voorzitter van Club 77. Ja, precies. Die zou in de deur, die gaat langskomen brengen rond 4 uur. Dus het wordt ietsjes later krijgen, appje. Ja. Dat is ik bedoel. Nou, klopt. Maar wel heel leuk. Goed zo, dat is het belangrijkste. Dit was weer een aflevering van In het Sunneke. Kent u ook iemand die dit verdient? Stuur dan een mailtje naar inhetsunneke@tvvalkenburg.tv. En misschien dat we een volgende keer bij diegene langs kunnen gaan.